Nou, van harte welkom jongens en meisjes. We maken pompoenen. Maar weten jullie waar maken we die pompoenen? Waar zijn die voor? Of voor Halloween. Dus zullen we nou maar beginnen en dan mogen jullie allemaal een pompoen uitzoeken. De maatje een soort van was in Amerika ik heel volle haast. Dat is een Halloween pompoen en dat zetten ze dan meestal voor het baan. Ja, en dan een eng gezicht erin en dan dus een lachje erin. En dan is wat, grappig. Wat best op maatje? Een pompoen helemaal uitsnijden en voor Halloween een gezicht erin maatje. En wist ik al wat voor gezicht als er in maatje was? Nee, net echt. Want wordt het een heel vrolijke pompoen of wordt het een hele enge? Enge. Zo'n band die thuis echt dwang kennen? Ik denk het wel. En hast du ook tips waar moet je op letten? Dat de pompoen net kapot maken. Nou, we moeten beginnen met hier, dan zal ik gewoon dit zal ik uitsnijden. Dan haal je het eruit en dan moet je het uithalen. Welke liep het die wel mooi? Ja, nou, ik denk deze. En wat is Halloween? Dat is een soort feestdag waar al die enge dingen en zo. En halsen. Dat is een feest in Amerika en wij hebben Sint Maarten. Maar in Amerika heb ik in Sint Maarten en daar hebben ze een soort van Halloween. En dan zijn in de mooie tasken langs. En wij zongen vestjes met een lantaarn. Ding. Ja. Ik denk dat jouw jong begin, zien we dan net aan Halloween? Nee, ik denk het echt net. Nou, dan ben heel school dat weer wat nice, hè? Ja, Amerikaans. Hè? En is dit voor jou nog ook de eerste keer? Dit, nou, dat hebben we al vaker hier maar erbij, hè? Maar je eigen bent, hè? Ja, dit ben weer een paar keer bij precies. Dus dat met die maar dat ik even leren, no? Want waar ga je bij, hè? Wat van jou? Waar ga je bij, hè? Dit is Lieke. Hoe gaat het, Lieke? Goed. Zo? Nou, dat ligt al aardig, Lieke, hè? Een mooie bek had het.